goedemorgen allemaal. Zoals je ziet, ik heb modekleding weer aan. Ik ben vanochtend op reis gegaan. Ik ben nou een uurtje onderweg. Ik zit bij Breukelen. Ik ga een motorreis naar Ierland doen. Ik ga eerst naar Cherbourg in Frankrijk. Daar ga ik de veerboot op, naar Roeselare. Dat is iets van 850 kilometer rijden hier vandaan. Dus dat ga ik in 2 dagen doen. En dan ga ik ergens bij Rouen ga ik overnachten. Dus ik wil zeggen, ga je met me mee en veel plezier. Nou, nieuw is dat ik heb een nieuwe GoPro gekocht. Ik zat kijken naar of een nieuwe GoPro of een nieuwe DJI camera. Het is toch een GoPro geworden. Daar had ik al accu's voor. En die was iets goedkoper. Dus zodoende GoPro, nieuwe GoPro. Kan ik nou verbinden met mijn headset in mijn helm. Dus ik kan ook nog tegen jullie lullen tijdens het rijden. Nou, laten we de A2 weer oprijden. Onze weg vervolgen richting Frankrijk. Zo, gegeten hier bij de Burger King. Was inmiddels 11:15. Dan gaan we nou weer een stukje doen. We zijn inmiddels Antwerpen voorbij. Door de Kennedy-tunnel heen. En op richting Frankrijk. Ja, daar gaan we weer. Welke kant op is de uitgang? Er is een groot trein hier. Kuibeke. Nou, inmiddels heb ik 245 kilometer op zitten. Zo nog 200 kilometer moeten rijden. Al tegen wind.
Goedemiddag allemaal. Inmiddels aangekomen op mijn eerste overnachtingsadres. Ik heb via Booking.com net een GT weten te reserveren. Dit is net onder Auville, om precies te zijn, tussen Auville en Rouen. Morgenochtend gaan we verder via Rouen en dan gaan we naar Cherbourg, waar we de veerboot op gaan naar Ierland. Ik moet daar rond een uur of 4 zijn om in te checken. Vanavond gaan we weinig meer doen. Er staat nog een pizzaautomaat hier vlakbij. Dus waarschijnlijk ga ik zo'n pizzaatje halen. En dan voor de rest van de avond chillen. Nou, ik zou zeggen, tot morgen. Nou, goedemorgen allemaal. Van dag 2 gaan we verder vanuit ons overnachtingsadres naar Veerboothaven in Cherbourg. Prima huis hier, moet ik zeggen. Schappelijk vrij. En nou moet ik minstens 300 kilometer rijden naar de veerboot. Dat maar gaan doen. Let's go! Zo, hier op de parkeerplaats even wat pauze genomen. Ik ben denk ik alweer een 1,5 uur, 2 uur was ik aan het rijden. Ja, zo 2 uur. We moeten nog iets van 3 uur rijden naar Laveren. Ik heb net een e-mailtje gezien dat de check-in voor de boot begint vanaf 4:30. Dus we hebben alle tijd. We moeten onderweg nog een keer ergens lunchen, dus dat gaat qua tijd wel gekomen. Dat gaan we eerst wel weer een stukje doen, hè. Ik doe even 2 muesli-repen en wat water op. Inwendige mensen moeten ook weer worden versterkt. Nou, daar gaan we weer. Grand. Ik heb 60 kilometer over snelweg gereden net. Vanaf mijn overnachtingsadres. Toen zijn we de binnenweg opgegaan. Gewoon weer om de tol te vermijden. Moet ik zeggen, daar gaat mijn voorkeur ook wel eruit. Heb ik hiervoor van de video's ook wel gezegd. Stuurweg rijden, het is eigenlijk doodsaai. Maar om kilometer te maken komt u wel niet. Het is aan. Wat ik moet zeggen, ik zie jullie straks weer.
Nou, op de route hebben we eerst nog een kleine veerboot. Zo te zien. Mogelijkheden. Oké. Je hebt hier veel petrochemische industrie. Er staan allemaal raffinaderijen van ExxonMobil net. Dat lijkt wel in de binnenkant van een benzinetank stond. Zo rook het. Dan ziet hij weer al die olietankers liggen. Zou dat een graadpontje zijn? Ik heb niks vertaald. Hoe ze zijn ook niet langskomen om geld op te halen, wat ik in Nederland gewend ben. Merci. Zo, net even een broodje gehaald bij de boulangerie. We zijn tenminste in Frankrijk. Dan kan je weer lekker broodje halen bij de bakker. En dan gaan we een stukje doen. Dan doen we nog iets 2,5 uur te rijden.
juist de steenvissen.